mag ik applaus voor Renato Miguel en Anne van Winkelhof. Goed, ik ben Renato en ik woon in Rotterdam-West. De mensen hier aan deze kant van de rivier. En ik ben 25 jaar. En 25 jaar later sta je in de buurt van de rand van het zwembad dat ze de Atlantische Oceaan noemen. Turend naar je land van herkomst. Je kijkt in de verte, zoekend naar de plek waar je geboren bent en probeert de herinnering aan de eerste lichtstralen waar je je met dichtgeknepen ogen inwaande uit alle macht te vinden voordat die vervlogen is. Volgens de verhalen en het geboortebewijs kwam ik op een zaterdagavond tot leven. En springlevend stel ik me voor, grijpend naar de zonnige lichtbron en als pasgeboren Icarus vlieg je de eerste keer al zonder vleugels. En 25 jaar later vlieg je nog steeds zonder vleugels. Maar zwaarder, beladen, door de jaren, levenservaring, kennis, ontstaande vriendschappen en spontane daden die je dromen terugkerend met de vuile was doen smelten. Een hoogmoed valt me te zwaar. En de lode schoenen achtergelaten op het droge. Ik probeer mijn weegschaal te balanceren in het midden. Zodat ik mijn vingers niet brand aan het kwade daglicht dat beschaduwt. Of de tentakels uit de zee die me smekend vragen mijn zwemkwaliteit in de strijd te gooien. Totdat ik alsnog verzuip. 25 jaar later schuilt een ongeluk nog steeds in een hoekje. Het rechte pad dat je poogt te bewandelen kronkelt slangerig. Ervan overtuigd dat je er halverwege toch eens vanaf valt. 25 jaar later is er nauwelijks iets veranderd. Want alles is nieuw en verrassend en de babystapjes blijven de beste, want ze dragen de samba enkel voor het ritme en kan ik lacherig blijven praten over vroeger. Gisteren voor mijn part. Ik ben groter, ouder, milder, sterker, zachter, scherper, slimmer, misschien zelfs knapper dan op mijn geboortedag. 25 jaar later. En ik vele malen verder dan op 18 oktober 1986. Ja. En mocht u denken, wat heeft een raar t-shirt aan? Dat is de sluikreclame van vanavond. Dat vertel ik in de pauze over. Dat ga ik nu niet doen. Maar het was het enige rood-wit-blauwe outfit die ik heb. Zo. Dus dat is gewoon puur toeval. Ik doe gewoon even een dicht naar aanleiding van Marieke net. Ik heb toevallig een paar dagen geleden een gedicht geschreven over ook een meisje met gitaar. Niet met gedichtliedjes, maar echte liedjes. Maar ik vond het wel toepasselijk omdat het goed licht hier, dus dat gaat helemaal goed door. Troubadouze. Als ik jouw instrument, zou je mijn haren besnaren, bespelen tot de klok slaat uren later? Als ik jouw kompaan, steun geveinsd, muzikaal, musicerend, tot overmaat van ramp mijn stem overslaand? Als ik jouw verhaal, vertelster van mij, finaal, finale, wendingen, waar jij slechts kan maken, ongedaan? Als ik jouw begeleiding leid ik af, volg jou naar neurotische kanten om te blijven horen waar jouw zang staat. Als ik jouw instrument, zou jij mij samenspelen, gespeeld, troubadoezel je me wakker, melodieleuze paraat. Als jij mijn instrument, klonken woorden als zingen, zonken weg, klanken konden minder los van elkaar raken. Als wij ons instrument, is ons genoeg. Dat weet ik niet. Ik weet niet of je nog wat wil. Ja, ik kan nog zoveel doen, maar nou ja, voor mij mag je nog hoor. Oh ja, iets over. Ode aan de kapsalon. Dat is belangrijk. Als de nacht zwetend volbracht is, snakt de Rotterdammer naar een vette hap als beloning.
Knoflookse sletjes en sambalse gasten komen samen in een polystyrene omgeving waar gesmolten goud ze nog altijd kaas boven basis. En gedacht op niks. Dronken gebral over het eerder verrichte en ondertussen een vorkje prikken in de vleesgeworden samenleving waarin blonde frietjes en heet gebakende vleeshompen door vet met elkaar verbonden zijn, waarin zo'n 1800 kilocalorieën de oestrogenen en testosteron vormen die smakkend door het gerecht vliegen en binnen de opgetrokken muren van de Rotterdamse slappe hap ligt een smeltkroes. Aan culturele smaaklagen die dichter bij de bodem binnenvetten dan de hoogvliegende salade kan rijzen op zijn goudse tapijtje. Als de nacht zwetend volbracht is, weet de Rotterdammer niks in te brengen tegen de swarma's van het symbolische bakje. Dat alles kort samenvat tot de dikmakende, alcoholverslaande, doch welkome nachtelijke smaakmaker en trots van dronken nachten donker Rotterdam. Dankjewel. Dankjewel, Renato. Ik vond het erg fijn om naar te luisteren. Dood. Zoals bloemen bloeien, groeien vloeit bloed over bloemen die vloeiend groeien. Vechten met doekjes tegen nog meer wortels. Het schuurt, versterkt en verzacht de totale overgave aan een dag om niet te vergeten. Hier eindigt in bloemen gesneden. Dank je. En het volgende gedicht heb ik geschreven naar aanleiding van, ja, ik denk dat iedereen die wel eens versierd is in de discotheek het wel herkent. Dus daar gaan we. In de disco. Kom vandaag, dan gaan we morgen samen naar Frankrijk. En mag je bij mij achter op de fiets en zullen we zien dat het gras daadwerkelijk groener is aan de overkant. En drinken we wijn, eten we kaas, plassen we in de buitenlucht, vrijen we in een weiland en gaan we fietsen door naar Parijs en... Ik en jij bij mij achterop, zoals het hoort en lijkt alsof we op huwelijksreis zijn. Wij samen boven springen naar beneden en ik en jij achterop bij mij, zoals het hoort en lijkt alsof we meer doen dan leven. Zullen we mensen tegenkomen die zeggen, goh, wat zijn jullie een leuk stijl. En zeggen we bedankt allebei met blosjes op onze wangen van het goede leven. En ik en jij achterop bij mij, zoals het hoort en lijkt alsof we nooit meer hoeven te wachten. Fietsen we maar door, totdat we liggen in het groenste gras en ik tegen jou zeg... Wat is het fijn hier. En jij dan, ik wil hier nooit meer weg bij jou in het gras zo groen als ik het nooit eerder heb gezien. En ik en jij bij mij achterop zoals het hoort en lijkt alsof we gelukkig zijn. Uit de disco. Mijn kont op zijn bagagedrager. Vraagt hij mij, hoe heet je eigenlijk? Dank je wel.